Astrid, we zijn hier in Assen. Het publiek deed allemaal goed mee. Ja, ze deden perfect mee. Het is gigantisch gezellig publiek hier op het plein. Ik heb vorig jaar hier ook 2 avonden gestaan. En het is één groot feest. Echt één groot feest. Wie gelooft jou 100 leugens? Die is een kleine 1,5 maand geleden uitgekomen. En nou, ook daar deden ze volop mee. Dus ja, super. Het komt van oorsprong uit Duitsland. En ja, ik was er gewoon helemaal weg van. En ja, het publiek reageert er ook fantastisch op. Dus ja, daar doe je het eigenlijk voor. We hebben hem gedeeltelijk vertaald. En ja, eigenlijk een beetje in het oorsprong gehouden. En ja, ik vond het perfect zo. Ik vond het goed. Ja, dat is dat slagerachtige genre. En het heeft altijd het meedijngehalte en het klapgehalte. En het ligt lekker in het gehoor. Ik zit zelf natuurlijk meer in het noorden, met de optredens ook. En de radiostations, het merendeel wordt daar ook gewoon het nummer goed opgepikt. En waar ik vandaan kom, Rotterdam, dat is net weer iets minder. Maar ja, ik denk dat dat algemeen bekend is. Of helemaal in het zuiden, in Brabant of in het noorden. Daar loopt het gewoon goed.